Er zijn de afgelopen tijd nogal wat problemen geweest met levering, met wachttijden enzovoort. We zijn druk bezig om oplossingen aan te dragen en wij hebben nu sterk het gevoel dat wij door diepste dalen heen zijn. Het is een serie van problemen die elkaar opgevolgd heeft. Het laatste probleem is uiteindelijk gekomen door een switch van een apotheekinformatiesysteem wat al onze logistieke processen heeft platgegooid. En dat vinden wij ook heel erg spijtig. Dat hadden wij ook helemaal niet willen hebben en hebben we ook niet kunnen voorzien. Met de zelfbedieningsrobot zijn de problemen onderhand opgelost. De voorraden was een ander probleem. Het leveringsprobleem van geneesmiddelen is op dit moment voor veel apotheken, misschien moeten we wel zeggen voor alle apotheken in Nederland, een probleem. Wij kennen in Nederland een probleem dat er veel medicijnen niet leverbaar zijn doordat of ze te goedkoop zijn en fabrikanten ze niet willen leveren aan Nederland. Of dat er op dit moment problemen zijn met de productie van medicijnen waardoor er geen voorraad meer is. We kennen veel geneesmiddelen die bijvoorbeeld uniek zijn en door een leveringsprobleem in het geheel niet meer leverbaar zijn. Daar worden apotheken mee geconfronteerd. Veel apotheken moeten ook veel tijd besteden aan het bedenken van alternatieven. En dat is lastig. En soms moet er gewoon nee verkocht worden. Hier in Zwaagwesteinde spreken we over een combinatie van twee problemen. Leveringsproblemen door de groothandel in eerste instantie, gevolgd door leveringsproblemen, logistieke problemen in de automatisering. Als patiënten, klanten van u die medicijnen op een bepaald moment nodig hebben en die niet krijgen, dat echt een probleem voor ze was. Hoe heeft ze dat opgelost? En dat hebben we altijd op proberen te lossen door of te kijken of we het bij een collega vandaan konden halen of het alsnog op een andere manier binnen konden krijgen. Een van de klachten was dat mensen zo lang moesten wachten. Dat heeft te maken met dat we moeten wennen aan een heel nieuw systeem. Dat vergt heel veel tijd. En als dan ook nog die logistieke backbone of ruggengraat omvalt, ja, dan hebben we gewoon een enorm probleem. Het is echt voor mij heel onduidelijk wanneer het echt allemaal opgelost is. We zijn met man en macht zijn we aan het werk met de leverancier van het pakket. Ook met collega apotheken om te zorgen dat we eigenlijk weer een normale service kunnen gaan verlenen. We kennen elkaar redelijk goed allemaal als apothekers en op die manier is er besloten om vanuit Drachten de helpende hand toe te reiken. Het lijkt dat we door de diepe dalen heen zijn, dat we medio januari weer gewoon netjes up and running kunnen zijn. En dat betekent dus voldoende medicijnen en minder lange wachttijden. Dat is ons streven. Verrassend dichtbij. RTV en